Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F1 2021 My Team Career Mode voor aflevering nummer 38 hier in China. De tweede ronde van seizoen 3 gaat dus beginnen. We moeten een aantal dilemma's zien te doorbreken. En dat is niet altijd lastig. De vorige wedstrijd verliep heel erg goed voor ons. We wonnen de eerste wedstrijd van seizoen 3. Verstappen. Ja, kwam wel terug na een spin. Hij finishte dus als P5. Wij staan dus ook eerst in het rijderskampioenschap en in de constructeurskampioenschap. Hopelijk kunnen we dat vandaag gaan uitbreiden. Hopen dat Verstappen erbij zit. Heb je de vorige video trouwens gemist? Zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien? Dat kan recht met het i'tje. Klik daarop dat die video verschijnen. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Career Mode content. Schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat je geen enkele video meer van mij mist. Volg me ook even op sociale media, maar gebruik het dan in de beschrijving. Hopen dat Verstappen deze race wel mee kan komen. En dan is het gewoon lekker op naar de kwalificatie voor de grote prijs van China. Ik verwacht de pole position daar te veroveren, maar Verstappen kan het van ons afpakken. Daar gaan we dan. We zijn aanbeland bij Q1. Lekker droog en zonnig natuurlijk. Wat goed is om te zien. We nemen hier ook een kortere lijn. Iets te veel bij die broodjes in de buurt gekomen. En de auto stuitte er wat van de baan af. Tot nu toe lekker zonnig. Er is regen voorspeld in Q3. Kijken of dat ons ook gaat hinderen in onze kwalificatierun. Bij de chicane nemen wij de bocht gewoon goed. Heel veel jongens zijn de baan op. Dat zie ik. Iets te wijd hier. DRS weer geopend. En we komen op een P2 op 14e van Lando Norris. Dus dat gat is er. En dat moeten wij verkleinen. Dus we gaan gelijk voor een tweede run erachteraan. Om te kijken wat een tweede run met de softbanden kan gaan doen. We zijn aanbeland bij het einde van die tweede run. Paars in sector 1. Groen in sector 2. Nu groen bij de delta. Dat is goed om te zien. Leclerc naar P3. Hamilton op positie 4. Iets te wijd. Krijgen een track limit waarschuwing. Nog steeds op P2 op 58.000 van Lando Norris. Maar Verstappen is daar even 14e harder gegaan. Ongelooflijk. En die McLaren zitten er goed bij. Een 10e op Norris, 3/10 op Ricciardo. En wij dus pijnlijk naar een P4 op 14e. We zijn aanbeland bij Q2. Weer op die softband kijken of wij nu wel wat beter voor de dag kunnen gaan komen in dit tweede kwalificatiedeel van de grote prijs van China. DRS gewoon geopend. En dan is het zometeen kijken wat deze run gaat opbrengen. Kijken of deze ook goed genoeg is om door te kunnen komen naar het laatste kwalificatiedeel. Missen daar volledig de apex. Verstappen zet de snelste tijd neer. Tsunoda op een P5, Russell knap naar een P6 voor Alpine, Giovinazzi P7, wij naar een positie nummer 8. Weer een track limit waarschuwing en we komen op een P2, weer op 14e van Verstappen. Weer doorverwezen naar P4, weer op 14e van Max. Dus Verstappen snel in sector 1, 2 en 3 en ook in Q1 en Q2. Zijn aanbeland bij Q3. Het begint licht te regenen, maar de intermediates zijn er nog niet voor nodig. De baan is nog droog genoeg. Kijken wat deze eerste run ons gaat opbrengen hier in China. Kunnen wij naar de pole position of steekt Verstappen daar alweer een stokje voor? Onze teamgenoot, het snelste in de beide kwalificatiesessies. En Verstappen noteert een 1.30.1. Ik weet nu al, dat is een tijd die moeilijk te verbeteren gaat worden. Sowieso. 1.30.1. We moeten dus onder die tijd
onderdoor duiken. We moeten een 1.30.0 gaan rijden. Wat wordt onze eerste run? Onze eerste run wordt een 1.30.8. Weer 16e op Verstappen. We gaan beginnen met onze laatste run. Onze cruciale run. Verstappen duikt niet naar buiten. Blijft binnen. Vindt het mooi. En gaat hiervan uit dat wij ons niet kunnen gaan verbeteren. De regen is wat heviger gaan worden. Ik zie al wat druppels op de lens vallen namelijk. En deze apex nemen wij heel goed. Groen in sector 1 en 2. De vlag hangt uit. Wij moeten nog deze laatste paar bochten zien te overleven. En dan kunnen wij misschien kans maken op de pole position. Of is dat Verstappen 2 uit 2 voor de Nederlander. Of 1 tegen 1. We komen bij start finish. Okay, good job, mate. Really well done. That was a fantastic drive. Wat zegt de uitslag? We pakken onze eerste pole position van het seizoen. Zijn Verstappen 85.000ste te snel af. En dat gat naar Ricciardo is groot. 17e. Dus wij starten weer op een 1-2'tje in de grote prijs. In seizoen 3. Goed om te zien. Dan is het op naar de wedstrijd van de grote prijs van China. En kan van alles gaan gebeuren. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 38. The Chinese Grand Prix then is upon us once more. A race that saw Michael Schumacher claim his final Formula One victory in 2006. As well as Red Bull's first with Sebastian Vettel in 2009. There's no doubt we've got plenty more drama to come here in Shanghai. Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience, and the flat, open to the element's location, tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1, and of course, down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14. And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box. Today, it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you? Well, the throttle goes both ways, Crofty. You've got to have the discipline not to try and win the race on the first lap. So always be prepared to lift early and give those around you more space. Trying to be the last of the late breakers with half a dozen cars around you may pay off from time to time, but it's also a great way to lose your front wing. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. The Professor lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Ricciardo, Perez, Lewis Hamilton, and Norris, Bottas, Leclerc, Sainz, and Pierre Gasly, Russell, Tsunoda, and Guan Yu Zhou, and Giovinazzi, Stroll, Ocon, Marcus Armstrong, and Mick Schumacher, Latifi, Eilert, Lundgaard, and Nikita Mazepin. Which of these talented drivers will come out on top today? Het doel is dus opnieuw een top 10 finish te behalen in deze wedstrijd. Soft, medium, medium is de strategie. Neem er echter fuel mee om wat harder te kunnen pushen dan de rest van het veld. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 38 hier in China. Voor de tweede wedstrijd in seizoen 3. We starten dit keer op pole position. Verstappen naast ons op P2. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En we komen goed van onze startplek, maar Verstappen is beter weg. Zit al gelijk aan die binnenkant, is er voorbij en heeft de leiding veroverd in de eerste ronde, in de eerste bocht. We kijken hier terug bij onze landgenoot. Lukt dat? Beetje wielbengen, maar dat is gelukt. Maar Verstappen heeft zich nog niet gewonnen, want hij zit aan die binnenkant te kijken. Dit keer is het wel 100% voor ons. Verstappen heeft hier wel meer topsnelheid en kijkt naar de buitenkant. We zetten paars in sector 1 hier trouwens. En weer slaan wij een aanval van onze landgenoot af. Dat is goed om te zien. Geel in sector 2. 14e na Verstappen. Dat is inmiddels een 10e geworden. Want Max zit te kijken. Voor een tegenaanval. Kan Verstappen hier nog een keer kijken.
Nee is het antwoord. Paars in sector 2. Dat is goed om te zien. Dan rijden we hier een andere lijn. Om te zorgen dat de slipstream wordt gebroken. Verstappen kijkt naar de buitenkant. Remt heel laat. En is er voorbij. Want we kunnen niet terugkruisen. Jammer maar helaas. We hebben hier meer snelheid. Kijken naar de binnenkant van onze landgenoot. Verstappen met een 1.37.0 volgens mij. Raken elkaar daar net niet. Net niet hadden we elkaar geraakt. Het blijft allemaal clean tussen ons. En de leiding weer heroverd in ronde nummer 2. Verstappen zit daar weer aan die buitenkant te kijken voor een tegenaanval. Dat lukt ook. We zetten paars in sector 1 neer. Verstappen heel dicht langs onze auto. Zit daar nog aan die binnenkant. We rijden naar de buitenkant. Het is hier weer heel close tussen ons tweeën. En Verstappen heeft de leiding heroverd in ronde nummer 2. Wij moeten dus even op spaarstand om zometeen bij dat lange rechte stuk alles open te gooien voor een tegenaanval. Groen in sector 1, 1,8 seconden sneller. Verstappen gaat hier zometeen paars noteren, let maar op. Ook misschien de snelste tijd inzetten van de wedstrijd. Rijden daar iets te wat op die curbstone, missen wat topsnelheid, maar vinden die snelheid weer terug. Dankzij de slipstream en de overtakeknop Verstappen verdedigt die binnenkant. We kijken naar de buitenkant. Remmen wat eerder dan onze landgenoot om hier terug te kruisen. Jazeker, dat lukt heel goed. Maar Verstappen is hier snel. Kijk maar, geeft wat extra gas bij. We moeten dan hier weer terugkruisen. En dit keer lukt het wel 100% volledig. En zet Ricciardo de snelste race van de nummer met een 1.34.7. DRS beschikbaar gesteld door Race Director. We bereiken binnenkort de pitwindow, zegt Jeff. En nou ben ik benieuwd waar Verstappen dan, als hij een pitstop gaat maken, naar welke band hij gaat. Gaat hij nog een keer voor de soft en dan voor de mediums? Of gaat hij naar de harde band en zegt Verstappen, ik ga niet meer stoppen, ik ga door tot het einde van de wedstrijd? Weet ik niet. We moeten het gewoon even zien. We zitten in ronde nummer 5 van de wedstrijd. Als het gat naar Verstappen inmiddels is opgelopen tot 1,5 seconde. Ricciardo op P3 zit maar 15e achter onze landgenoot en onze teamgenoot namelijk Max Verstappen. En gaan zo meteen ronde nummer 6 alweer in. En verbeteren onze persoonlijkste raceronde naar een 1.34.9. We rijden flink weg van onze landgenoot, Max dus, en teamgenoot. We hebben een kans hier om voor de auto te zorgen, zegt Jeff, met advies, rij niet te hard. Hier is een herhaling van de start en Verstappen was gewoon veel beter weg. Ongelooflijk, zit er al hier dan gelijk naast, jazeker. En wij werden teruggedwongen naar P2. Die Red Bull keek daar wel even, daar was geen ruimte, dus hij moest even back-offen. Dan hadden wij hier de leiding weer terugveroverd door aan de buitenkant van de Nederlander te kijken. Maar je ziet toch gelijk dat onze auto gewoon vele malen sneller is dan de rest van het veld. Verstappen kijkt er naar de buitenkant. Lukt niet. Kan hij ook niet terugkruisen, want wij duwen hem daar gewoon wijd. En zo behielden wij de eerste positie in ronde nummer 1 van de wedstrijd. Herhaling dus van Verstappen. Die is beter weg, heeft ook een betere reactievermogen. Wij proberen hier hem af te knijpen, alleen dat lukt gewoon niet. Want Verstappen zegt, dit gat is voor mij, ik ga erin. Dank u, tot ziens. Dan kijken wij hier weer terug. We worstelen er ons gewoon tussen. Dan denkt Verstappen hier, shit. Maar dan heeft hij hier zijn overtakeknop aanstaan. Kijkt naar de buitenkant. Dat lukt in eerste instantie ook gewoon. Maar we sturen later in en Verstappen moest daar even ontwijken.
zitten in ronde nummer 6 van de wedstrijd. Verstappen nog steeds op P2. Dat gat is 1,8 seconden geworden. Er zijn al een aantal jongens naar binnen gedoken voor hun eerste pitstop van de dag. Die gaan denk ik naar de harde compound. You are in first position. Front of the pack. Max is behind you. Okay, the gap behind is 1.7 seconds. They're on old soft. Oude softbanden voor Verstappen. 23 rondes nog te gaan in de wedstrijd, dus dat duurt nog wel eventjes. Kijken wat Verstappen kan. Hier dus een herhaling van ronde nummer 2 met mezelf en Verstappen voor P1. Met dat hele mooie gevecht namelijk. We hadden hier de leiding weer heroverd. We gaan daar weer wijd, want we geven Verstappen gewoon ruimte. Want ik wil niet dat dit in tranen eindigt. Verstappen kijkt daar weer naar die buitenkant. En dan sturen wij hier gewoon te veel naar rechts toe. Waarom? Ik wil niet dat Verstappen posities verliest aan de McLaren die maar een aantal seconden achter ons reed. En Verstappen had die leiding dus weer heroverd in ronde nummer 2. Wij werden dus teruggedrongen naar P2. En hadden zometeen een heel lang rechtstuk. We rijden ook gelijk naar hem toe. Remmen zelfs naar hem toe bedoel ik. En dat gaf ons een kans om misschien dan zometeen op dit lange rechtstuk aan te vallen bij onze landgenoot. Voor de leiding in de wedstrijd. Hadden onze overtakeknop aanstaan. Verstappen gaat hij naar die binnenkant. Wij kijken naar de buitenkant van onze landgenoot. En kruisen hier zometeen mooi achterlangs terug. Dan denk ik, yes, ik heb hem. Maar dan geeft Verstappen hier wat extra power. Kijk maar. Dan moeten wij hier weer terugkruisen. Naar links. En dan is het nu echt gedaan voor onze landgenoot. En hadden wij de leiding weer veroverd in ronde nummer 3 van de wedstrijd. We zitten in ronde nummer 6 van de wedstrijd alweer. Begin ronde nummer 7. Verstappen duikt naar binnen en gaat voor een undercut. Perez naar binnen. Norris naar binnen. Hamilton naar binnen. Allemaal een ronde eerder dan gepland, denk ik. Waar komt Verstappen terecht en op welke band? Ik denk gewoon op die soft compound. Het gat naar Tsunoda is 11,8 seconden. We duiken dus naar binnen. Voor onze eerste pitstop van de dag. Zhou naar het podium voor zijn thuiswedstrijd P3. Rijdt gewoon door. Tsunoda rijdt ook gewoon door. ...1,9 seconden is de pitstop heel erg snel. En komen wij voor Verstappen weer de baan op? Jazeker, Verstappen is naar die medium compound gegaan. Wij naar de softbanden. Dus gaan een andere strategie volgen dan mijn teamgenoot. En moeten nu naar Lance Stroll zien toe te rijden. Op die verse softbanden. Stroll op die versleten harde banden. Dus dat zou ons een voordeel kunnen gaan geven. We rijden er al gelijk naar hem toe. We kunnen hier aanvallen aan die buitenkant. Lukt dat? Stroll laat ruimte en we zijn er voorbij. P6, de volgende heet dan Esteban Ocon. En Giovinazzi. Dit zag Verstappen in ronde nummer 8. Die zat hier klem achter een Williams rijder van Eilert. En wij waren hem allang gepasseerd. Maar wij moeten nog een keer naar binnen. Ik weet niet of Verstappen naar binnen moet. We zitten in ronde nummer 10 van de wedstrijd. Als we daar Guangyu Zhao hebben voor P2... En daar kijken we aan die binnenkant van de Red Bull rijder. En dat is P2 natuurlijk, op naar Yuki Tsunoda. Nog 18 rondes te gaan, maar wij moeten nog een keer naar binnen. En zet er paars in sector 1 neer, groen in sector 2. Vond je deze video nou leuk? Beloon het dan zeker met een like. Vond je deze niet leuk? Dislike de video dan. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Creator content. Schakel ook een lekker belletje aan, zodat geen enkele video meer van mij mist.
zette daar een aanval in op Yuki Tsunoda, terwijl Giovinazzi is uitgevallen namelijk. 0 punten voor de Aston Martin coureur. Die dacht in Brazilië volgens mij, of in Bahrein, zijn eerste podium te behalen. Dat lukte dus niet. En we zitten in ronde nummer 12 van de wedstrijd. Nog 16 rondes te gaan. We zitten in ronde nummer 13 als Lance Stroll, de tweede Aston Martin, is uitgevallen. 0 punten voor Aston Martin met een dubbele uitvalbeurt. En die staat daar precies op hetzelfde punt stil. En we duiken naar binnen voor onze laatste spitsen van de dag. We gaan naar de medium compound. We hebben hier weer 6 rondes opgereden. Tsunoda naar binnen. Zhou naar binnen. Verstappen rijdt door. ...1,9 seconden is de pitstop, weer een snelle stop van ons. Dat is goed om te zien. En komen achter Lando Norris weer de baan op verse mediums. Nog 14 rondes te gaan. Het is daar nog steeds geel vanwege Lance Stroll, die daar stilstaat. En dan is de vraag, gaat Verstappen nog een keer naar binnen? Want die rijdt op de medium compound. We zitten in ronde nummer 15 van de wedstrijd, een ronde later. En nu pas kunnen wij naar Lando Norris toerijden. Gooit daar wel zijn overteken op aan. Die McLaren is ook snel. Maar we hebben hier slipstream, DRS. En kijken hier naar die binnenkant. Norris dacht daar, ik laat hem even lekker geen ruimte. Maar wij zorgen er gewoon voor dat Norris wel ruimte moet laten aan ons. En zijn op P3 beland. De volgende heet dan Daniel Ricciardo in de tweede McLaren. En we zetten de snelste race onder neer met een 1.33.8. Dat is goed om te zien. 16 punten in totaal voor ons. We stappen op P1. Daniel Ricciardo is inmiddels naar binnen gedoken. We stappen duikt naar binnen voor zijn laatste pitstop van de dag. En wij gaan gewoon doorrijden op deze medium compound. Dan is het zometeen nog 10 rondes te gaan. En dan zit deze wedstrijd er alweer op. We zijn sneller dan de auto achter ons met een aantal seconden. Hou dit zo vol, zegt Jeff. Dus dat gaan we zeker doen. Want dit moet ook. Het gat naar Perez is 11 seconden. We zitten in ronde nummer 27 van de wedstrijd. Verstappen op 9,5. Wij hebben nog steeds als snelste race van de punt in handen. En gaan zo meteen de laatste ronde alweer in. We zitten dus in ronde nummer 28 van de wedstrijd. De laatste ronde loopt. Nikita Mazepin op een ronde gezet door ons. En Verstappen pakt als snelste race van de punt af met een 1.33.4. Is maar een paar duizendsten sneller dan ons. En nu wil ik zorgen dat we dat snelste regelpunt weer naar ons toe kunnen halen. Maar ja, als het niet lukt, ook geen probleem. Want in de vorige wedstrijd hadden wij dat snelste regelpunt. Nu pakt Verstappen dat snelste regelpunt. Dus de beide snelste regelpunten van deze twee wedstrijden zijn dus naar ons team gegaan. En dat is goed om te zien. Dan is het dit rondje gewoon nog lekker afmaken. En op naar de grote prijs van Imola. Kijken wat dat gaat opbrengen. In seizoen 2 kwamen we daar knap terug. Vinden ze daar op een P6. Hopelijk kunnen we hier daar dan onze eerste wedstrijd van Imola winnen. Net als hier in China. Daar eindigen we nu ook voor het eerst op het podium. Pakken we ook voor het eerst de overwinning in China. Net als in Bahrein. Dus ik ben razend benieuwd wat Verstappen ook kan, of hij mee kan komen. Hij pakt in ieder geval P2 voor ons. We pakken een 1-2'tje, pakken de volledige score hier in China.
voor de tweede keer in My Team Karemo. De laatste keer dat dat gebeurde was in Brazilië, seizoen 1 met Felipe Massa. En nemen verdere stappen richting dat wereldkampioenschap. Maar eerst het 1-2'tje vieren met het team. Uitstekend gedaan. En gaan ons voorbereiden voor de volgende grote prijs. We did it. Good job. It's victory in Shanghai then, and what a victory it is after an incredible Grand Prix. And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them? Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track. The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection, a shining example of how F1 really is a team sport. Well, what a thrilling end to an incredible Grand Prix weekend. Our top three finishers should be incredibly happy with what they were able to achieve out there today. Nou, hier ben ik dus de uitslag van de wedstrijd. Wij winnen dus onze tweede wedstrijd van het seizoen. We stappen voor het eerst naar het podium voor mijn team, namelijk voor Schaven Racing. Pakt de snelste race onder punt. De volledige score dus gepakt voor het team zelf, dat is goed om te zien. Ik jouwde naar het podium voor McLaren, Perez op P4, Norris 5, Hamilton 6, Tsunoda 7, Sainz 8, Wang Yuzhou in zijn thuiswedstrijd naar P9 en Gasly pakt dat laatste punt. Stroll uitgevallen en Giovinazzi toch nog geclasseerd. 47 punten verschil naar McLaren, dat is goed om te zien. En we nemen verdere voorsprong in het WK met 51 punten. Maar goed, ik ga deze video afronden mensen. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze grote prijs. Heb je genoten, beloon dan zeker met een like. Ben je trouwens nieuw op mijn kanaal? Wil je dan alsjeblieft abonneren voor meer wekelijkse F1 2021 My Team Karemo content? Schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat je geen enkele video meer van mij mist. Volgende keer even een medium en gebruik hem in de beschrijving. Like de video als jij hem leuk vond, dislike hem als jij hem niet leuk vond. Dit was het journaal mensen. Tot de volgende keer bij F1 2021 My Team Karemo. Dan gaan we verder in Imola.